Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat het parlement van Curaçao militaire steun uit Nederland wil. Dat bleek gisteravond toen er 2 moties werden aangenomen. Die werden aangenomen met algemene stemmen. En de moties gingen over de veiligheid van het luchtverkeer boven Curaçao. En dat gebeurde naar aanleiding van incidenten die zich onlangs afspeelden met bijna botsingen in het Curaçaose luchtruim. In de moties wordt er bij de minister-president op aangedrongen om een formeel verzoek in te dienen bij de Nederlandse minister van Defensie om militaire bijstand. Men wil inzet van defensiecapaciteiten die kunnen bijdragen aan de veiligheid van het luchtverkeer boven Curaçao. Daarnaast is er ook een motie aangenomen waarbij de regering werd gevraagd om contact op te nemen met Amerika. Samen met de regering van Nederland, Aruba en Sint Maarten wil men dat er een stap wordt gezet om een diplomatiek protest in te dienen en te verzoeken om volledige transparantie over militaire operaties in het Curaçaose territoriale luchtruim. En het parlement heeft die moties aangenomen met algemene stemmen. En nu is het aan de regering om daadwerkelijk uitvoering te geven aan deze moties of aan te geven waarom ze dat niet willen doen. Curaçao blijft een veilige bestemming, dat zegt minister Roderick Middelhoff. Hij deed zijn uitlatingen ook naar aanleiding van de berichten die er zijn ontstaan over 2 bijna botsingen in het luchtruim. Hij zegt dat Curaçao geen veiligheidsproblemen kent en dat de Curaçaose luchthavenoperaties zonder problemen worden uitgevoerd. Incidenten binnen het luchtruim worden volgens hem afgehandeld volgens vastgestelde internationale procedures. En de minister benadrukt dat het eiland nauw samenwerkt met luchthavenautoriteiten, luchtvaartmaatschappijen en internationale luchtvaartinstellingen om ervoor te zorgen dat het luchtverkeer van en naar Curaçao veilig, betrouwbaar en ononderbroken verloopt. Economie blijft groeien door toerisme. Positief nieuws van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Die hebben namelijk aangegeven dat het toerisme op Curaçao blijft groeien. Op Curaçao en Sint Maarten. Vooral dankzij het toerisme. Cruise-toerisme, verblijfstoerisme. Over het hele jaar 2025 heeft Curaçao een economische groei van 3,5%. En dat is positief nieuws, want er zijn geopolitieke spanningen. Er zijn allerlei ontwikkelingen in de wereld gaande waar Curaçao geen invloed op heeft. Maar ondanks deze soms lastige situaties blijft het land groeien. En dat was de uitkomst van het economisch bulletin over december 2025. Dat werd toegelicht door de directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, Richard Doornbos. Ouders geven zoon aan in moordzaak. Politie heeft gisteravond bekendgemaakt dat zondagochtend 2 ouders al naar het politiebureau zijn gegaan. Ze hebben hun zoon aangegeven en dat heeft allemaal te maken met de moord die zaterdagavond iets voor middernacht werd gepleegd in de wijk Dijn. Daar werd een 17-jarige Alex Koffie doodgeschoten vanuit een voorbijrijdende auto terwijl hij bij een truckie pang stond. De ouders van de 19-jarige jongen zeggen dat hij er iets mee te maken heeft. Hebben hem zondagochtend bij de politie afgeleverd en dat is pas dinsdag bekendgemaakt. Er gingen al geruchten voor, maar de politie had het nog niet bevestigd. De jongen zit nog in onderzoek, zit nog vast in afwachting van verder onderzoek. Politie houdt 3 personen aan en dat heeft allemaal te maken met de controles die worden uitgevoerd in het kader van de actie Findi Anya Sin Sanzanya. En dat betekent dat we het einde van het jaar zonder grote problemen moeten kunnen doorbrengen. En de politie heeft controles uitgevoerd en er is vooral gelet op over het bezit van drugs. In het kader daarvan is een 35-jarige man uit China opgepakt in de Noordzeestraat. In de Kaya Shoromi is ook een 35-jarige man. Deze was geboren op Curaçao aangehouden. En bij Bivak is een 16-jarige jongen uit Curaçao aangehouden. Ook zijn er 3 scooters, 3 auto's en een hoeveelheid messen in beslag genomen. De controles gaan door en het is de bedoeling dat op die manier Curaçao
steeds veiliger wordt en de politie benadrukt dat iedereen van 12 jaar en ouder, als die de straat op gaan, daadwerkelijk identificatie bij zich moet hebben. Gepensioneerden hopen vandaag op duidelijkheid. De gepensioneerde verenigingen op Curaçao hopen dat er vandaag duidelijkheid komt op een verzoek voor indexering van het pensioen. Dat is nu 862 gulden en zou geïndexeerd moeten worden op een bedrag van 1086. Al dus de verschillende gepensioneerde verenigingen. Volgens de regering hebben ze al een maand geleden adviezen hierover gekregen. En de gepensioneerden hopen dat vandaag tijdens de Raad van Ministers er daadwerkelijk een beslissing hierover genomen zal worden. Ze zijn in afwachting. Als het namelijk niet gebeurt, die indexering, dan dreigen ze met een stap naar de rechter. Vlucht Correnden aan de grond. Gisteren is de vlucht van Correnden. Die kwam van Amsterdam en die landde op Bonaire. En de bedoeling was om dan via Curaçao weer terug naar Amsterdam te gaan. Die kon niet doorgaan. Er waren problemen en er moesten reparaties plaatsvinden. Daarom zijn alle passagiers, 422 passagiers aan boord. Voor hen is accommodatie geregeld op Bonaire. En ook voor de 180 passagiers die op Curaçao zaten te wachten. Die moesten hier ook een onderkomen hebben. Nou, de bedoeling is dat Correnden vandaag weer terug zal vliegen. Dat de reparaties zijn uitgevoerd. Maar het was een grote operationele operatie natuurlijk. Om te zorgen dat al die mensen daadwerkelijk ergens konden slapen. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Bida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender boa assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na boa alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir a website www.extra.cw y participar para Bota Den. Suerte! Het WK, daar is veel over te doen en vanaf vandaag kunnen mensen al een 35% of meer aanbetalen voor kaartjes, voor een vlucht, voor een verblijf. Het zijn allemaal zaken die geregeld moeten worden en er is wat onduidelijkheid gekomen over de kaartjes. Daarom heeft de Nationale Voetbalbond FFK te weten dat de entreebewijzen voor de WK-wedstrijden van Curaçao gedurende de eerste groepsfase op dit moment uitsluitend kunnen worden verkregen via het officiële Viva-ticketportaal. De bond benadrukt dat de reisorganisatie Correnden geen afzonderlijke wedstrijdtickets te koop uitbiedt, maar uitsluitend reis- en verblijfsarrangementen. Correnden maakte maandag bekend veel vliegtuigen in te zetten om de supporters in juni volgend jaar naar de wedstrijden te brengen in Houston, Kansas City en Philadelphia. Vandaag is er bij Capital C een bijeenkomst waar mensen dus, wat ik al zei, betaling, minimaal 35% van het pakket dat je zou willen. En op die manier zorgen dat je naar Amerika kunt gaan. Kan alleen trouwens met PIN worden betaald, niet cash. Maar de FFK laat weten dat er bij Capital C een FFK Tickets booth aanwezig zou zijn. En daar kunnen supporters zich registreren voor aanvullende tickets. Want per huishouden zijn er maximaal 4 beschikbaar gesteld. Dit betreft inschrijving, geen verkoop, aldus de FFK. Dan naar Sint Maarten, want de regering besteedt aandacht aan klimaatscenario's.
De regering van Sint Maarten laat weten dat het International Panel on Deltas and Coastal Areas een publicatie heeft aangekondigd van nieuwe klimaatscenario's voor Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Op basis van wetenschappelijke gegevens zijn de scenario's ontwikkeld voor 2050 en 2100. Ze dienen ter inspiratie voor het ontwerp van klimaatadaptatiemaatregelen en de ontwikkeling van nationale klimaatadaptatieplannen. De publicatie is het resultaat van een samenwerking tussen de nationale meteorologische diensten van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Nederland. En dan gaan we naar Statia, want daar heeft de gouverneur Alida Francis iets moois bereikt. Ze staat op de voorpagina van het Burgemeestersblad. Dat is de officiële publicatie van het Nederlandse Genootschap van Burgemeesters. En ze is daarmee de eerste gouverneur uit het Caribisch deel van het Koninkrijk dat de voorpagina heeft behaald. Er staat ook een mooi interview in. En daarin zegt ze onder meer dat ze de weg wil wijzen, niet de baas wil spelen. En dat ze 90% van de mensen op het eiland Statia daadwerkelijk kent. Nou, dat is een mooie aanvulling van hetgeen wat we al weten van mevrouw Francis, dat ze hard werkt als gezaghebber op Bonaire. Volgens mij heb ik net gouverneur genoemd, maar ze is natuurlijk gezaghebber van Sint Eustatius. En in die hoedanigheid staat ze op de voorpagina van het tijdschrift De Burgemeestersblad. En wie het wil bekijken, kan daadwerkelijk naar de site van www.burgemeesters.nl. En daarmee kun je ook het tijdschrift zien. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want president Trump heeft een blokkade aangekondigd. Er komt een totale en volledige blokkade voor alle gesanctioneerde olietankers die Venezuela binnenvaren en verlaten. Dat heeft de Amerikaanse president Donald Trump dinsdagavond aangekondigd. Hij beschuldigt het regime van de Venezolaanse leider Nicolás Maduro ervan inkomsten uit olie te gebruiken voor drugsmokkel, terrorisme en mensenhandel. Eerder werd al een olietanker in beslag genomen. Nu is er dus een blokkade afgekondigd. En de Tweede Kamer in Nederland heeft naar aanleiding van alle commotie gisteren meerdere moties aangenomen, waarin staat dat Nederland de Amerikaanse militaire acties in het Caribisch gebied niet moet steunen. De Kamer wil niet dat Nederland militaire steun biedt, helpt bij de voorbereidingen of inlichtingen deelt met de Verenigde Staten. Ook heeft de Kamer militaire steun voor het Caribisch deel van het Koninkrijk uitgesproken. Er is sowieso veel te doen over de situatie, want er is een cruiseboot die vandaag op Curaçao zou komen, die heeft afgezegd omdat er sprake is van militaire training door Amerika. Ze komen van Aruba, maar ze vonden het niet veilig hier op Curaçao. Daar hebben we nu meer informatie, zijn we over aan het inzamelen. Maar het is in ieder geval een situatie waarbij er soms gereageerd wordt op zaken die niet helemaal waar hoeven te zijn. Want de militaire trainingen zijn weer wat anders dan de blokkades die Donald Trump heeft aangekondigd. Niettemin, laten we ons hoofd koel houden in deze situatie. Er gebeurt van alles en er is veel te lezen over op sociale media. Maar tot nu toe zijn we in een periode van vrede. En is Curaçao in dat betreft een neutrale partner in de hele situatie. Het is goed om dat nog even te benadrukken. Wij zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.